verklaard. Ik ben van de generatie waarvan de ouders dachten dat de Russen kwamen of konden komen, of dat het toch op zijn minst verstandig was weg te verhuizen uit Enschede, want dicht bij de Russische grens, en raketten met neutronenbommen aan te schaffen en desnoods in je tuin te zetten, want dat was beter dan een Rus in je keuken. Ik dacht altijd beter een Rus in je keuken dan in het torentje aan de Hofvijver. Maar goed, ik ben gek op borst. En vergeet u dat ook niet. Ik heb hoogstpersoonlijk al demonstrerend die hele plaatsing van neutronenbommen weten tegen te houden. Geen dank. Het fascinerendste aan de afgelopen dagen oplopende spanning, escalatie en angst voor een serieus militair conflict vond ik de term zelfverklaarde volksrepublieken. Het ging dan om Luhansk en Donetsk, beide gebieden waarvan we tot voor kort niet eens wisten waar ze lagen, omdat PSV de betreffende landskampioen nog nooit van de mat had geveegd in een Europees bekertoernooitje. Maar goed, ze zijn dus zelfverklaarde republieken. Dat betekent dat je tegen alle feiten in zegt dat je iets anders bent dan je bent. Als je er zo naar kijkt, is het niet verbazend dat types als Baudet, Van Haga en Karskens, ik bedoel collega NPO Omroep Ongehoord Nederland, overwegend positief staan tegenover Poetin en zijn bedreigende geopolitieke en militaire machtsspel. Baudet is een populist die net zoveel met feiten heeft als ik met onbeperkt spare ribs. Karskens gelooft in zoveel complotideeën en daaruit voortkomende boze denkbeelden dat je zou willen dat iemand Arnold eens in de armen nam en hem over zijn rode petje zou aaien. En Van Haga maakt zich druk om de mogelijke schade die het Nederlandse bedrijfsleven zou kunnen leiden door sancties tegen Poetin in te stellen. Waarbij we natuurlijk niet mogen vergeten dat de heer Poetin een man is die in een speech voor het Russische volk zoveel leugens en verdraaiingen van de historische werkelijkheid nodig had om zijn punt te maken dat ergens in Mar-a-Lago een man met ook al een grote rode cap op zijn kop met jaloezie toekeek. En dat de heer Poetin ervoor gezorgd heeft dat 200 Nederlanders en 100 andere inzittenden van MH17 uit de lucht zijn geschoten en zijn vermoord. Maar ja, de belangen van het bedrijfsleven, hè, Wiebren? De mannen die ik noem, en er zijn er meer natuurlijk, in media, in politiek en als het tegen zit in de Apple Store, worden, denk ik, een beetje opgewonden van andere mannen die de durf hebben overal scheid aan te hebben en waar nodig met dreigende taal en geweld hun bestemming te bereiken. Ik begrijp dat wel als je zelf een zwatel politicus in een pak ben of een gesjeest journalist die nu het echte nieuws moet gaan brengen met Pepijn van Houwelingen aan je desk. Een man die collega-kamerleden met tribunalen bedreigt en 40-45 vergelijkingen gebruikt om zijn punt over zogenaamde vrijheid te maken. Maar dat Nederlandse politici vandaag woorden vinden om de acties van Rusland goed te praten, verbijstert en beangstigt me. Oh ja, zelfverklaarde volksrepublieken. Het kan dus. Zelf iets bedenken en dat gewoon geloven. Ik ben zelfverklaard influencer en Gentleman's Quarterly covermodel zonder shirt. Ajax is een zelfverklaarde vrouwvriendelijke organisatie met aandacht voor de mensenrechten situatie van landen waar trainingskampen worden gepland. Friesland Campina, zelfverklaard strijder voor eerlijke prijzen voor melkveehouders. Nederland is al jaren zelfverklaard klimaatkampioen en koploper in duurzaamheid. En in nieuwe bestuurscultuur en in tolerantie en diversiteit. Eigenlijk is Mark Rutte zelfverklaard visionair aan het hoofd van een land vol soms klagende, maar eigenlijk heel tevreden mensen. Tata Steel is zelfverklaard belangrijk werkgever met zo nu en dan een incidentje met wat onverwachte uitstoot. Uw puber is een zelfverklaarde onafhankelijke unit binnen het huishouden. Douwe Bob is een zelfverklaard uitbater van een kinderopvang. Storm Eunice was een zelfverklaard briesje. Weet u wat zelfverklaard wel heel goed werkt? Empathie, door je te verdiepen in de ander en niet keihard alleen maar je eigen gelijk te schreeuwen, meestal van onder een rood petje. Zelfverklaarde liefde door niet te haten en je daden niet op hardheid en dreiging met geweld te baseren. En zelfverklaarde vrede door geen oorlog te voeren.